Toen ik benaderd werd door het wervingsbureau. En ik heb natuurlijk sterk wel in mijn cv, als je me ziet, hè, je combineert Brabant en erfgoed, dan komt er mijn naam waarschijnlijk wel uit. Dat is nog geen antwoord op de vraag. Want ik ben geen historicus en archivaris. Dus het eerste wat ik dacht is wel van waarom benaderen ze me? Maar dan ga je wat verder zoeken en dan duik je het profiel in. En dan zie je toch wel dat er ook andere zaken worden gevraagd, juist van een directeur, waar ik me heel snang bij voel. En dat heeft heel sterk te maken inderdaad met het politiek-bestuurlijk, wat ook in deze functie echt relevant is. Ja. Er zijn veel ontwikkelingen gaande op dit moment. Het is ook natuurlijk algemeen een management, een organisatie kunnen aansturen, ook wel cultuuraspecten binnen zo'n organisatie. Hoe kun je dat invulling en vorm geven?